De online veiling bij Troostwijk Veilingen rint al de hele mannen en er wordt flink been op de verschillende objecten. Ja, heb ik zelf wel wat moois in. En daar blijkt dat ze bieden vanuit 29 verschillende landen. Dus er is aardig wat animo en ik krijg ik een Romeinse auto. En waar wordt nou het meest op binnen? De vuurtorens wordt wel aardig op binnen, dat is wel interessant. Binnen de springkussen hebben we nog en het horeca-inventaris wordt volle boden. Er komen mensen te zien gewoon uit nieuwsgierigheid. Oren hebben zelfs een waterstuin of binnen camping-eigenaar. Ja, wij hebben ook een speeltuin in Dielenland-Zwolle, dus daar spelen ook kinderen en hier hebben kinderen gespeeld. Het is wel een beetje vergane glorie, maar je weet maar nooit. Belangstelling van een viewertour? Nou, net voor viewertour, maar misschien wel voor andere attracties hier. Voor dingen. Waar heb je hem van nodig? Voor camping. We gaan camping Loon en Marin Heeg. Aha. Mini camping. Daar kan nog wat Watergoed bij. Nou ja, Watergoed is altijd welkom hè, voor de BN. We hebben een gezinscamping, dus wat Watergoed kan er altijd bij. En dit is mooi tegenbij. Eolus wie een technisch centrum en een watersparadies. Het begon in 1980 als wienattractiepark, maar hege onderhoudskosten en waarom in de bezoekersaantallen dwongen de laatste eigenaar balorig om een hierlijn de dwarren te sluiten. Zo'n monorail, dat is redelijk uniek om te kepen, nog net. Ja, en vooral deze. Hè. Normaal hebben we ze gebouwd in 50 meter. En deze is dus 100 meter, dus dat is helemaal uniek. En ja, het is natuurlijk een geweldig apparaat. Maar zo'n luchtkast, dat is helemaal inbouwd. Hoe krijg je dat ooit mooi? Is dat verantwoordelijkheid voor de klant? We zijn er wel bij de ophaaldagen om even misschien wat te helpen, maar het grootste gedeelte moet ze toch zelf dan. En bij zo'n luchtkussen, ja, dan moet je een meter van de ronde uitgraven. En dan kun je hem op een zware oprollen en inpakken en wegwezen. Ja. Morgen is de laatste veilingdag. De ophelddag is op zo'n 20 december. Daarna is het heel nog in bij Eolus. De piramide wordt sloopt en er binnen plannen voor huizenbouw.